Hield dit meer ouderen verhuisje naar gruttere plakken vanwege de betere verschennings. De vraag naar seniorenwenten der groeit. En deshoene wenningsstiftings en gemeenten op inspelen matten. De stichting Partour had onderzoek dien in het Beeld, Frensje Tradiel en Zuidwest-Friesland. Een bus vol inwoners van Nijbeets en de Veenhoop is onderwijs naar Den Haag voor een zitting van de Raad van State. Daar komt het Polderhoofdkanaal onder water. De meeste inwoners van de dorpen willen graag dat het Polderhoofdkanaal bevaarbaar maken wordt. Er zijn een paar bezwiermakkers en dat zorgt voor een jarenlang conflict. Bij een wenningbron op het Jereveen binnen juist 2 mensen verwoenen rekken. De bron wacht hier grote moeite de wenning in te komen vanwege 2 agressieve hoenden. De man en de vrouw binnen naar het ziekenhuis bracht. De oorzaak van de brand wie een ponsje op het vuur. Ljouwert krijgt een weekendsqualle. De squalle is bedoeld voor band tussen de 10 en 14 jaar die het van huis uit haast net in de kunde komen met cultuur, samenleving en wetenschap. De lessen worden joen op snijdt een beetje terug gastdocenten. Joen en vannacht bewolkt, droeg en de temperatuur gaat omleeg naar 7 graden. Morgen droeg, zij uten terug zinnen en 14 graden.